Goedemorgen, Anneke. Hey! Zo, hier is Anneke. Ja, hier is Anneke. Nou, hier wie vrouwtje. Dat doe je. Vrouwtje van der Veen de Vries wie bakker. Maar haar roeping had altijd te zwaar geweest. Doet ze haast 40 wie, maken ze de oerstap naar de zwaar mensen met dementie. Een hele oergong, maar ik haar passie. De dag begint met de oerdracht. De nachtdienst docht verslag. Die woont erbij. Die zie ik nog op toen wij vannacht begonnen. Okay. En die is zittend in de stoel is leer van. Eigenlijk begint de uitdaging morgens betiet al om ze morgens wasje te kunnen en in de kleren te krijgen. Dat is voor ons heel gewoon dat wij uit een bed weer stappen. Maar het is voor deze mensen heel bijzonder om al die handelingen te doen en een goed zin te krijgen. Dat is best wel een ding op zich. Je maakt het direct wat knap voor, of niet? Ja. Ik hoop je zie verdedigd, maar ja. Ja, nou. En de ene dag stiek in een bakkersbroekje en de andere dag stiek in een zusterbroekje. En dat is wel een hele ommekeer. Ja? Want welke opleiding heeft die in? Ik heb verzorging ING die en momenteel doe ik een opleiding tot verpleegkundige nog. Dus ik zit nu nog op school. Nog aan het studeren? Ja, ik ben weer begonnen. Nou ja, de zorg wordt toch steeds zwitter. Er worden steeds meer dingen vragen en ja, het is ook nieuwsgierig. Ik bedoel, waarom is hij saai? Je blauwe leren, dat is wel interessant. Ik zal even je pilletjes pakken en dan kom ik weer. Ja? Ja, wacht een beetje. Nou ja, saai zo kom ik van buiten. Nou, dan eet ik even goed. Maar dat mag wel, want vaccin heb ik eigenlijk net weer wat in het lief. En meestal is de eerste 2 worden hut erin. Alle meesten wel tegelijk op een bel of tegelijk eruit. Ik bedoel, soms was het er net uit, maar soms was het er tegelijk uit. Het is heel verschillend. Nou ja, dan doe ik wat administratie. Ik heb ook correct medicijn besteld. Dat doen we altijd op tiertje. Straks komt de dokter nog. Boodschappen moeten besteld worden. We eten Syrië zelf. Maar ja, we kopen je alles zelf in. Maar ja, dat kan je besteld worden. We zitten in een elektronisch dossier. Ja, daar met alle dingen, de bijzonderheden die genoteerd worden. De familie kan mij lezen, dus wat ik vanmorgen had, dat ik bij wijze van spreken familie in 2 uur lezen van, oh, nou, hij met mijn Sansa van buiten kwam. Oh, misschien, of ze weer wat verdrietig, ik ga een familie hem heen, of, nou, ze hadden er ook te genoeg, dus Jood blijft maar hem thuis, ja. Wat denk je nou weer aan? Ja. Ja, ik zal ophoren. Er komt niet een hapje. De groep mensen die het dementeren wordt hield iets grutter. Op dit stuit hebben we 11.000 Friezen de ziekte. De komende 24 jaar verdubbelt dat tal, is de verwachting. Ik ga Sinterklaas krijgen. Hij heeft die voor Sinterklaas gekregen? Alleen familiefoto's. Droomfoto's kennen. Oh, prachtig. Ja, we zijn eerlijk. Mijn zuster, mijn schoonzuster. De mijn schoonhuid. En de mijn schoonmem. En dat is mijn huid en mijn mem. Het is toch wel heel nieuwsgierig wat gaat er in die holen om. En hoe kies ze een mooie dag aan, ondanks dat ze best wel een hele erge ziekte hebben. Dat vind ik toch een uitdaging wat me wel bezig gaat en wat ik leuk vind. Jou. Waarom? Weet ik niet. Nee, dat weet ik niet. Het is leuk dat mensen leidend op een stoel zitten. Dat vind ik toch, ja... Je kiest echt wel haar dan... nou ja, ze genieten hier al je wat. Ik wil een grapje erbij. En ja, daar ben je zelf ook vrolijk van. Nou, hoe weet het met jou? Oh, mij goed. Mooi. Hij leert dat ik de shirt. Nou, shirt, dat mag ik draaien. Juist. Ga je lekker sliepen vannacht? Ja, het is mooi warm, maar het vriest 6 graden. Vriest 6 graden? Ja, ik moest voor een scrabje. Ja, de regen. Wil je ook de regen? ja, wel graag. Ja, dat wie wel. Ik sta alleen op een groep. De hersenassistent die komt om Jelwin tot Jelwin. Die vangt, we gaan een pauze per dag. Die vangt die pauze op. En maar verder helpt hij met gewoon een spandiensten. En die maken de kamers wat skiën. Als ze denkt van nou verslaat ze er echt in. Dan kijk die even op als ze me even helpen wil. Soms is het te pittig. Dan denk ik, nou... ik heb 4 ballen in de lucht hoor, maar dan heb ik een 6. Maar het gaat altijd krijg goed, maar dat neemt wel een hele prot. Dat maar je in 3 dagen nacht ook maar gaan. Goedemorgen. Nou, ren maar even naar de tafel, zei Johannes. Kan ik een stoel wel onder je? De rest, zou er eigenlijk gewoon in bij matten. Ja, dat zou het mooiste wezen. Want soms moet je de heren in de achterhollen gaan en aan de zijkant er vooruit. Ja, als ik ben hier op een kamer ben, ja, dan kan ik even net zien wat hier gebeurt.
En dan broek je hier al om te luisteren wat er gebeurt. Vaak ken je al je geluidjes wel, maar ja, het is soms onmogelijk. De zorg stiet onder druk. Het imago is net goed, de werkdruk is heeg, er is een tekwart aan personeel. Ja. Nooit ruzie, hoor. Nee, dat nooit ik wat best. Behalve waar je leuk op me binnen. En dat was gebeurd. Nee. Dat moet opvangen worden door de mensen die er nou werken. Dus soms werk ik wel een hele protte extra om de mensen maar zwaar te verliezen. Nee, dat kan de bedoeling niet wezen. Gevolgen van Haags beleid. Nevens vrouwtjes zoen ze wat vaker op de werkvlies matten voordat ze beslissingen nemen. Ik denk net dat ze weten wat er gebeurt binnen in de huizen. En wat een zwaar uber is. Ik bedoel, dat ze nog nooit van binnen prunjen wat er gebeurt eigenlijk. En hoe die mensen winnen. Ik bedoel, hij zei je als jongen, ik ga je hele uren werken om je in de bed te krijgen. Ja, zelf heb je 4 minuten werken om op te stappen. Om eruit te stappen. Ja, dat neemt gewoon tijd. Maar ik raar wezen. Ja. Wat doe je zo de hele dag? Nou, ik ben hier echt wel eens aan het poetsen, hè. En je appels schillen. Ja, dan is dan eens moest even je appels schillen. Ja, ik wil graag even thuis wezen, maar dat kan niet. Waarom net? Omdat ik dan best kind te trainen, dan ga ik vast vol werk. Als nou een oproep dwaan mochten door mensen die een baan ziekje, wat zouden ze dan zeggen? Kom eens delen en rennen daar met mij. En ik laat je zien wat er heel leuk van is. Hè? Moeten de dingen die het net leuk binnen, laat ik je zien wat de leuke kanten binnen. Want je zit er absoluut aan. Ja, en de tevredenheid en de dankbaarheid, ach, dat is toch prachtig.